We gaan dus verder met het deel waar we zijn gebleven. Anto no se si kana ku e party ak di spiritual warfare met wij projecta mi PowerPoint. En we gaan dus nu verder met dat deel over de geestelijke strijd. En ik ga dus nu mijn PowerPoint met jullie delen. Laatste week onze papia. Dus de laatste keer dat wij hebben gesproken, Onze papia die is zanger ku ta wordu shusha. hebben we dus gesproken over het bloed dat vervuild wordt. No pa lo qual solamente ku nos ta scoe pa come. Dus niet alleen door hetgene waar we voor kiezen om te eten. Ook e parte di nos corpo ku ta wordu contamina di e pensamento na ku ta sali di padeng papafo. Maar ook de gedachten die ons verstand vervuilen door dingen die we van buitenaf ontvangen. Nossa paraqueto também é parte caminha tudo lo qual não ku Mr. Word hasipa ku nos vida, Mr. Word hasipa amor na Cristo. We hebben ook stilgestaan dat al hetgene wat wij moeten doen, moeten we dus uit de liefde van Jezus doen. Amor para su criação. Dus liefde voor de schepper. Mesmo também ku amor para nos prójimo. Net zoals de liefde voor je naaste. Ao timbes de vida. En soms in het leven Costam por passar maoso. Kunnen er soms erge dingen gebeuren. Nos por tin trauma não. We kunnen dus bepaalde trauma's hebben. Kuta bloqueia pensamento não positivo. Die bepaalde positieve gedachten blokkeren. Ao nos vamos para qua sanação Cristo buta pesaki. Dus vandaag gaan we dus stilstaan bij de genezing die Christus die voor heeft. Nós visitamos rato prome e agenda de inimigo. We gaan eerst kijken naar het agenda van de vijand. Para sombra guerra que não conhece e ação de o contrincante. Want in een strijd waarin je dus niet de tegenaanvallen van je tegenstander kent, Bom por wordo gana, no por wordo gana. Kan je dus niet als overwinnaar eruit komen. E prome e agenda principal ta ataque riba nos mente na. En de belangrijkste agendapunt is dus de aanval op onze verstand. Ayer Bolsonaro para que tu riba e testimonio e guerra espiritual. Dus gisteren hebben we stilgestaan bij de getuigenis van de geestelijke strijd. Awe noche nos ta para que tu riba con demonio nanta ataca. Dus vandaag gaan we stilstaan bij hoe demonen aanvallen. Con nanta molosia. Hoe zij vervelen. Con nanta oprimi. Hoe ze je onderdrukken. Con nanta possessionabo. Hoe ze je het bezit van je nemen. Versus esperança que Cristo tem para nos vida. Dus tegenover de hoop die Christus heeft voor ons leven. Nós está começar a quebrar minha parte que a porta não abrir. We zullen eerst beginnen met de open deuren. Essa aqui não tem pensamento negativo. Dit zijn dus de negatieve gedachten. Que crea identidade não falso. Die dus valse identiteiten creëren. E como é que é aqui? En wat bedoel ik daarmee? Bijvoorbeeld homoseksualiteit. Bijvoorbeeld homoseksualiteit. E persona ta querer, ta convencer, ta conviccionar que é gusta homem. Dus de persoon is ervan overtuigd dat ze gek zijn op een man. Que ela se sua identidade. Waardoor het dus zijn identiteit is geworden. Maioria vezes caso não assim aqui. Dus vaak heb je in deze gevallen. Por evitar na encontrar e causa. Je moet dus dan de oorzaak vinden. Evitar, je kan het niet... Vermijden, je moet het niet vermijden. Je kan het niet vermijden om de oorzaak te vinden. Dankjewel, sis. Die kon. Waarom? Para sombra etabini voor de trauma.
Want het is afkomstig van een trauma. Sea error de relación de yuku mama, Dus misschien in een relatie, verkeerde relatie tussen moeder en kind. abnegación de tata, Of gemis van een vader. violación, Misbruik van de vader. of nou, violación algemeen ook kan zijn van de vader. Dus misbruik kan ook door de vader zijn. Ja. Que a persona ta crea een identidad de escape. Dus die persoon creëert dan een kopingsmechanisme. Si nos wak bon trauma, Dus als wij goed zien, dan is trauma een manera tambe pahanya een escape. Dus een trauma is ook een bepaalde manier om een kopingsmechanisme te krijgen. Picanan die generación, Dus zondes van generaties, pica di carne, zonde van het vlees. aqui na não que mendico pica di come carne, of Dus come não carne, hier bedoel ik dus niet de zonde van het eten van vlees, sino carne di mi ami, satisfacendo mi culpa. maar het vlees van mijn eigen ik. E voto não. Essa que me quer mendi, que é escojo liber, nos mente tasi. Dus de bepaalde gedachten die wij hebben, dus de vrije keuze die wij hebben. Baluarte não. Idolen. Culto. Bepaalde occulte. E camina aqui Satanás, que riba e judi Deus mente. Dus dit is de weg die Satan wil dat de kinderen van God opnemen. Mente pegar de pensamento negativo. Een verstand die vastzit in negatieve gedachten. Não tem lugar para positividade de Cristo. Waarin er dus geen plaats is voor positiviteit van Christus. Por crescer e por aumentar. Waardoor het kan groeien en het kan vermeerderen. Dico? Waarom? Paso ta venena e outro. Want de ene vergiftigt het andere. Não se llega lezen de mente, karakter, die personaliteit. Dus we hebben ook wel in de gedachten van de persoonlijkheid. In het boekje die zuster White. In het boek van zuster White. Ons mente ta tuin, een jardin. Dus dat onze gedachte een tuin is. Anto nos ta scoe. En dat bij de... Sorry, zeg maar. Nos ta scoe esimia. Dus wij dus dan deze zaad uitkiezen. Die qual culo gordo plantado in G. Waar dus geplant wordt. Om mi por abstener mi mes di e pensamento malo nan of e sentimento nan malo e buta nan bouw di controle di Cristo. Hoe kan ik mij weerhouden van deze negatieve gedachten en me volledig onder controle van Christus te plaatsen? Momentje. Momento. Ja, wie botei? En batterie te bij. Oh, sorry, ik ben er. Ja. Oké. Minuto tem de bucasi mesmo. Even wachten. No si te atendebo, Jennifer. Oké. Ja, let me read it. Momento. Me concentra even. Ja. Pero prometo nos 30 de party aqui. Maar voordat we in deze deel verder gaan.
Nós vamos nos cabeça para nos pedir, Senhor, para guiança. Gaan we onze hoofden buigen om Gods leiding te vragen. Nós reza, We bidden. Tata Santo, que está de altura na de cielo. O heilige Vader in de hemelen zijt. Nós postra nos mesmo delante como Yunan, maar niet nos está. Geen defecto, We hebben ons voor u geplaatst als uw kinderen met heel veel gebreken. Tata, você não tem nada bom de nós. Vader, u weet dat er niks goeds is in ons. Pensei, nós está reclamar e boa promessa assim na nós. Daarom roepen wij naar uw belofte. Lava-nos e limpia-nos. Reinig ons en maak ons schoon, Heer. E dona-nos de boa presença, de nos mente não. En vul ons in onze gedachten met u, Heer. Guia cada pensamento na compreensão de boa palavra, Tata Santo. Leid elke dag de Heer naar begrip van uw woord. Permite Jesus para nos mira, Tata Santo, com a bote todo-poderoso e que não tem nenhum ende mais ribecara de terra aqui, que por igualar é amor, que botem para com nos vida não. O Heer, staat toe dat wij inzien hoe almachtig u bent, Heer. En dat wij niet meer, dat we kunnen erkennen dat u degene bent die enorm van ons houdt. Dank je, Paturkos, que você para nós, unginos com sangue celestial. We bedanken u voor alles wat u voor ons hebt gedaan, Heer. Zalf ons met uw heilige bloed. Permite me ler na papi boa palavra na nada de mi próprio ami. Sta toe dat mijn lippen alleen spreken wat u wil, Heer, en niks van mijzelf. Toma mi mente como bobu que Tata Santo escreve boa palavra dentro, passina nada com o ordo bisa, nota de mi próprio pensamento não. O Heer, neem mijn verstand over als een leeg boek, Heer, en plaats alle woorden erin, Heer, zodat niks vanuit mijzelf komt. Essa que não me te pedido, não para sombra me te digno de absolutamente nada. Dit vraag ik, Heer, niet omdat ik iets waardig ben, Heer. Em nome de Cristo Jesus, amen. In de heerlijke naam van Jezus Christus, amen. Queda com via lenda também. Blijf ook met zuster Vialinde, Heer. E por nome mi egoísmo. En vergeef me voor mijn egoïsme. Amen. Amen. Yes. Lei de saúde. Dus de gezondheidswet. Essa que tem remédio que Cristo abuta para nos mente, não. Tem Dus dit is de medicijn die God heeft gegeven voor ons verstand. Nos lo para que tu riba não si, pero no tour. Dus we gaan er vandaag bij stilstaan, maar niet bij allemaal. Nós vamos começar com não mais importante para nos por trein prome. Dus we beginnen eerst met de belangrijkste, zodat we eerst daarop kunnen oefenen. E segundo tempo também nós tá bom, nós tá seguir vai. En naarmate de tijd vordert, zullen we verder gaan. Ok. Es promé da proper rest, dus descanso, sossego, sonho, dormir. Dus op de eerste plaats komt de rust. Dus de rust, de slaap, de nachtrust. Dormimento é essencial para manter a saúde mental em balance com nossa saúde física. Dus een goede nachtrust is goed, zodat wij dus fysiek goed uit kunnen rusten voor onze verstand. Para sombra, hora que nós está dormindo, Want wanneer wij aan het slapen zijn, é hora que nos corpo está curando. dan is ons lichaam aan het genezen. Tanto está promove En dat bevordert, nossa saúde. dus dat bevordert onze gezondheid. Nos lo para que tu também na proper nutrition, dus saúde de comida, nutrição, bom nutrição, sorry. We zullen dus ook stilstaan bij goede nutritie, dus goede voeding. E temperância. En matigheid. Bicom. Waarom? Cristo ha creado nos asina perfecto. Dus Christus heeft ons zo perfect geschapen. Que nós tem sistema que está limpia, saca xuxi fora de nos mente.
Dus dat we dus een systeem hebben die dus al het vuil vanuit onze verstand weghaalt. Promeco nos bayan Dus voordat we daarmee verder gaan, nos tomamos para que tu prome con eta shusha. Con e shushamento ta kumisa. dan Dengemento. gaan we eerst bij stilstaan hoe het wordt vervuild. Manera romana ayega di escucha acaba otro presentación no se llegue para peribe sistema límbico. Dus vaak hebben we dus in andere presentaties gehoord over het limbisch systeem. Body e limbic system ting e amygdala. Dus onder het limbisch systeem bevindt zich de amygdala. Uno tesoro pa nos curpa su ¿cómo puedo olvidar la palabra? Ajá, su hormona na. Dus de een Dank zorgt voor Jesus. onze hormonen Anto e outro tesoro pa nos emocionar. en de andere reguleert onze emoties. E temperatura de nos curpa Dus de temperatuur van ons lichaam e estado físico de nos curpa. en de fysieke toestand van ons lichaam. Pero e punto ta Maar het punt is que nunca su intención no estaba tapa e gobernar. het was nooit de bedoeling dat die de heerser zou zijn. Pa causa de picar, Maar door de zonde ela começa a governar. is hij gaan heersen. Nós temos e frontale quap também, não sei que papo DJ. We hebben dus ook de frontale kwap waar we het over hebben gehad. Na momento que nos corpo tá llenaco, hobby sushi tóxico, não? Dus op het moment dat ons lichaam vervuild is met gif, O sistema límbico aqui tá atacar e frontale de forma sutil. dus dan valt het limbisch systeem de frontale kwap op een subtiele manier aan. A noite me te mostrar romana dos maneiras com. En vanavond zal ik broeders en zusters 2 manieren laten zien hoe dat gebeurt. Ico tá origem em verdadeiramente de pensamento não negativo. Wat is de ware aard van negatieve gedachten? Dentro mente nós temos outro sistema. Dus in ons verstand hebben we ook een ander systeem. Essa que chama é sistema climático. En dit heet dus het glymfatisch systeem. Glimfático. Dus dit is het glymfatisch systeem. O sistema aqui está regular e depot e output. Dus de in en de uit. Dus dit systeem zorgt ervoor voor de ingang en de uitgang. De que forma? En op wat voor manier? Nós temos dois bloedvaten. We hebben dus 2 bloedvaten. Nee, maar ik heb een patiënt maar grande. Even kijken of ik het kan vergroten. Dan kunnen jullie Peters. Ons man kan je koos raad. Nee, ik ga het nu eventjes veranderen. Yes. Nós temos arteria e nós temos vena. Dus we hebben vaten en Arterias. arteria's. Dat weet ik niet. Quando we say arteries. Ja, agora aqui, Romana, nós perdonamos, nós também bem number correto. We komen zo meteen op de juiste naam. Dengue arteria tem e sangue correta passa. Dus door het arterie vloeit de rode bloedcellen. E rode bloedcellen dan aqui tá trece comida, nutriente, tudo lo qual qua sale for de estômago wordt processado para el lever e tá trece passar de coração e pulmão e tá trece na mente. Dus de rode bloedcellen neemt dus vanuit de maag alle voedingsstoffen, mineralen op en vervoert dat dus naar het verstand. Awo, nós temos e vaso nan, que tá saca e sangue que acaba de ir turcos, pero agora não tem nada mais, dus het tem que salir. Dus dan hebben we dus ook de vaten die dus
het overtollige bloed dus weer moet afvoeren. En de arterie is dus slagader. Pero eta bai ku turlo kwal ku ta sushi voor die ding in mente. Maar het neemt dus alle afvalstoffen mee vanuit onze hersenen. Awo nos po para que tu wakrumanang kong gevaarlijk ta pa isanger ku ta bini pa voet ta sushi. Dus zien we dan hoe gevaarlijk het is dat wanneer het bloed komt dat eigenlijk moet voeden, vervuild is. Pa sombra eno por limpia. Want het kan dan niet schoonmaken. Pa sombra mesta sushi. Want hij is zelf vervuild. Dus eta saca método de alarma, método de surviving. Dus op dat moment starten dus een overlevingsmechanisme. Antonos mira, tu recos dan lila aki, sakina? En we zien dus hier het paarse gedeelte, het lila gedeelte. Esa kita nos neurosistema, dus nos neuronen nang. Dus dit zijn dus onze neuronen. Awe e puntje preto nang aki te sushi nang. En al die zwarte punten zijn de afvalstoffen. Ja, anto e afvalstof die e lymfatico, e sistema lymfatico. Dus dat zijn de afvalstoffen van het lymfatisch systeem. E sanger korata pasa, eta pasa denture neuronen nang. Dus de rode bloedcellen gaan dus langs alle neuronen. Nanta regeneran mis, sheng, ora ku e sanger ta limpi. En ze vernieuwen zichzelf dan weer wanneer het bloed is schoongemaakt. Ja, klopt, zuster. Ik heb het net al aangegeven. Arterie is slagader. Maar Jennifer hoorde me niet. Oh, sorry. Dankjewel. Dankjewel, slagader, dankjewel. Timbe wat nerveus en e palavra bij gewoon. Dus don't worry me, kom meer man. Bon. Maak geen zorgen om ons. Soms ben je zenuwachtig en dan gaan de woorden even weg. Ja. Den een sistema neurologico aqui. E sanger kora su bedoeling tape kwe e shushinang. Hibele nezena. Dus de bedoeling is dat de rode bloedcellen dus langs de neuronen heen gaan. En dan in de vaten door om zo de afvalstoffen uit het lichaam te halen, te verwijderen, af te voeren. Ja, agora que me demonstra um rato, outro foto, nós vamos cambiar, En nu ga ik even een andere plaatje laten zien. Oké. Ora is sanger coradrenta in neuronen nang. Dus wanneer de rode bloedcellen dus langs de neuronen gaan, door de neuronen heen gaan. Ja, su bedoeling ta die restaura e endofilia, of laat ons bisa e cel, die restaura e cel mayo. Is het dus de bedoeling om de volwassen cellen te vernieuwen, de endofilie. Pero si e nota limpi, maar als het dus niet schoon is, eta mata nang. Dan doodt hij ze. Eta carga nang ku peso. Dus hij verzwaart ze. Pesei ora ti menos drumi, lanta cansa, mente pisa. En daarom wanneer we dus met een zware, met een beladen hoofd gaan slapen. Pero nota e sangre sushi sota e oorzaak de sei. Wanneer we dus vermoeid gaan slapen en moe wakker worden, is dus niet alleen de oorzaak dat het bloed vervuild is. Si nota me conosca durmiendo tiki ora. Maar ook dat we dus te weinig slapen. E ora ideal te 9 ora. Dus de ideale tijd is ongeveer 9 uur. Ja, si bono por dormir 9 ora largo. Als je dus niet 9 uur achter elkaar kan slapen. Significa que você sanger tem agenda particular nang di suku kuta carga of kostang malu sushi kuta carga e cel mayo. Dan betekent dus dat de volwassen cellen dus nog steeds vervuild bloed hebben. Oké. En neuronen nang aki. Dus deze neuronen. Nang proposito ta. Hun doel is. Toma informatie. Om informatie op te nemen. Te ontvangen. Ja, men ook een computer. Verwerken informatie. Dus om informatie te verwerken, dus net zoals een computer. Y pase door naar een destino ideal. En dan ook weer door te geven naar het eindpunt. Pero si es cel mayo nota gezond. Maar als de volwassen cel dus niet gezond is. En neuronen aquí tampoco no tienen fuerza para pasar información correcta. Dan hebben de neuronen ook niet voldoende kracht om de juiste informatie door te geven.
En su mente, capacidad de mente está swak para comprender otro, comprender palabra, comprender lo cual lang puta pasa om zich heen y tiene un coping mechanism para que su vida correcto relacionada con Cristo, su pensamiento. Dus deze persoon die reageert dan traag op situaties om zich heen of begrijpt dingen minder snel dan een ander. En die heeft dan een bepaalde kopingsmechanisme naar de wil van God toe. Después nos está en discutir ya diferente en esta comprender diferente cosas. En daarom zien we dus dat de verschillende mensen verschillende dingen geloven. En nos está llamando pensamiento nan diferente. Nos está llamando. En dat Pero ese noemen we está, dus. ese no está malo, ese está oké. Dus verschillende gedachten hebben, daar is dus in principe niks mis mee. Dat is oké. Mas somos no mundo acostumado a poner así, ¿no? Want de wereld is daarmee bekend. Dus Is daarmee normaal. gewend. Het is normaal que a mí tiene mi mening y a vos digo. Dus het is dus normaal dat ik mijn eigen mening heb en iemand een ander. Pero Cristo Jesús Maar tiene Jezus un mening. Christus, die heeft één mening. Anto a mí cubo su mening, me se alinea con su DJ. En jouw en mijn mening moeten dus op dezelfde lijn staan met die als Christus. Vamos a seguir un plaatje más. Vamos a explicar algo más. We gaan dus verder met het volgende plaatje, zodat ik iets uit kan leggen. El sistema climático Dus het glyfatisch systeem. está también de un otro sistema. Die werkt dus ook op een andere manier. Esta hiba información manera más bisawore. Het brengt dus informatie, zoals ik net al heb aangegeven. Pero no está que voor de sangre zo. Maar het verwijdert het niet alleen uit het bloed. Esta es que voor de local que nos tabak. Het haalt het ook uit hetgene waar we naar kijken. Nos cuero camina nos por siti. Dus via onze huid waar we dus door voelen. Nos oreja camina nos por tende. Via onze oren waar we mee horen. Nos boca via que nos porta proef. Dus via onze mond waarmee we proeven. Y también, ja, mabisa toer 5, sí. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Ja, ik heb ze al alle 5 benoemd. Ja. Toere información nan aquí, turta contra otro den el sistema climático, cualta e grijze stof aquí nana. Dus al deze emoties, gevoelens komen dus bijeen bij deze glyfatisch systeem. Dan zie je dat grijze gedeelte. Afhankelijk kenta bas riba en neuron. En dan hangt het er vanaf wie de baas is over de neuron. E persona ta reager, actua, papia, hasi, biba, bisti, come. Dan reageert deze persoon, handelt hij, kleedt hij zich, doet hij. Come, bisti, hasi, papia. Eet hij of handelt hij, dan spreekt hij zo. Ja, según e capacidad de neurona aqui. Dus volgens de capaciteit van de neuron. El sistema maneira sempre nos curva ta activar o escape. Dus we zien dus dat onze lichaam vaak een soort kopingsmechanisme creëert. Wanneer het afvalstoffensysteem heeft. Ja. Het drenta den sistema límbico também toma over our. En dan komt het dus binnen bij het limbisch systeem en dat neemt het over. El limbic system kuta más fuerte debido nos lifestyle. Dus het limbisch systeem dan wat de overhand heeft vanwege onze levensstijl. Riba ons scan bota mira con eta algo hincha anto corarondo dice. Dus via een scan kan je dan zien dat het verdikt is en dat het rood omheen is. Eta stroba e bloedtoevoer kuta bij riba e frontale kwap. Het blokkeert de bloedtoevoer naar de frontale kwap. Eta mande ore local ku e ha bon. Dan stuurt hij de signalen die hij wil. Manera eke. Zoals hij dat wil. Dus ita bij papia hasi biba actua turcos manera MSK. Dan gaat hij dus handelen, praten, spreken, doen zoals hij wil, kleden hoe hij wil. A sombra eta de bas. Want hij is dan de baas.
solamente nos a confundir. O que mente tá se eta bij confundir e emotion. Dus wat doen de hersenen dan? Het verstand vergist zich in de emotie. Dus emotie te bira e pensamento que tá hibana e identidade. Dus de emotie wordt dan hetgene wat een identiteit gaat creëren. Ons te zeggen. We gaan verder. E ataque de Satanás que sai saki hobi bom. Dus Satan die dit heel goed weet, E te lança su ataque riba e mente. dus hij plant dan een aanval op onze verstand. Maar nem sei je estudia anteriormente que e mente tin cambernan. Dus zoals we in het verleden ook hebben bestudeerd, heeft ons verstand verschillende kamers. E cambernan aqui ta cambernan ku nos ta guarda turcos ku nos ta persuadi hasta e sum ku nos no persuadi. Dus daar wordt alles opgeslagen wat we dus in het verleden hebben meegemaakt. Met un voorbeeld. Ik heb hier een voorbeeld van. Met un recherche. Dus dan heb ik het over een politieagent, een rechercheur. Eta drenta de un cas. Dus hij komt een woning binnen. Sali bafo. Hij gaat naar buiten. Bopuntre exactamente color de stoel. Un stoel tava tata kiko la mira su analisación. Con etaba tata eta bisabe completo. Hij kan dus precies vertellen in details wat hij allemaal heeft gezien. Dus zijn analyse, dus wat voor kleur, wat voor stoel, of er een stoel stond, tafel. Dat weet hij allemaal, dat kan hij zo benoemen. Dus kiko te pasa aqui nana, ko etini un sistema ontwikkeld in su mente, un sistema creado in su mente. Dus hier zien we dus dat hij een bepaald systeem ontwikkeld heeft in zijn verstand. Ko ela train su mente riba capta algo. Waarop hij dus zijn verstand heeft getraind om bepaalde dingen direct te zien. Ko e por drenta un camino wak direct sudilanti. Dat hij dus op een plek naar binnen kan gaan en dan recht vooruit kan kijken. Pero te capta turcos om zich heen. Maar alle dingen om hem heen vallen hem op. Assim na Dios kepa su yunan tamit sunang mente ta di train. En zo wil God ook dat zijn kinderen een getrainde hersenen hebben. Nos yung mente ko ta detecta turcos. Een hersenen, dus verstand die dus alles gelijk ziet. Konos por creer sa hayen saki. Dus hoe kan dit bij ons ook zo worden? E palabra de Dios, Het woord van God. lesa, Door het lezen. studia, Het studeren. memorizar. En het onthouden. E bibata bin después, pero si también hoort erbij, pero minuto bi se hoor. Dus de leefstijl volgt ook, maar dat hoort er ook bij, maar ik ga het nu niet benoemen. Mita cambia un rato di PowerPoint para mi mostrar Romana, un onderzoek. Ik ga eventjes een andere PowerPoint laten zien om even een onderzoek te laten zien. Oké, escuche. Dus si Romana te escucha, Romana po bisan, si no te escucha. Luister even goed. Als iemand het niet hoort, dan kunnen ze dat aangeven. Ja. A recent study done by the Center for Bible Engagement has discovered scientific evidence that proves how reading the Bible has a powerful impact on the human brain. This research organization analyzed 40,000 North Americans from 8 to 80 years of age. Its initial objective was to find out how people interact with the Scriptures and how it impacts their behavior. They have since discovered something unexpected, which has become the main focus of their research. The data reveals that when the Bible is read only once a day, the effect is the same as when a pastor in church says, "Open your Bibles and read along with me." The effect is virtually insignificant. Reading the Bible twice a week is also still insignificant. Reading 3 times a week shows slightly improved results. But what is fascinating
is a discovery that when the Bible is read 4 or more times per week, the numbers change drastically. Feelings of loneliness fall by 30%. Anger problems fall by 32%. Grudges in relationships, such as in marriage, with children or friends, falls by 40%. Alcoholism falls by 57%. Feelings of spiritual stagnation fall by 60%. Contact with pornography falls by 61%. And when it comes to positive habits, the results are even more extraordinary. Acts of sharing their faith grows by 200%. The practice of making disciples grows by 230%. And the ability to mentally retain God's Word grows by 407%. The researchers of this study have concluded. Together, just this data alone leads to a simple conclusion. A commitment to reading the Bible for as many days as possible per week is crucial for the growth of the Christian faith. For the Word of God is alive and active and sharper than any two-edged sword, piercing even to the division of soul and spirit, of joints and marrow, and able to judge the thoughts and intents of the heart. Meneer Romano por mira, Dus net zoals broeders en zusters konden zien, que solamente na lese Bijbel, dus door alleen maar het lezen van de Bijbel, anto no se trata de escuche pastor, sino lese Bijbel, en we hebben het dus niet over het luisteren naar de pastoor, maar het echt lezen van de Bijbel, so ya acaba ta improve, verbeterd. ja, derecha nos estado mental. Daardoor wordt de toestand van onze hersenen al verbeterd. Agora se nos vai estudar woord voor woord en letter voor letter. Laat staan als we het woord voor woord of letter voor letter gaan studeren. Un tiki allá, un tiki aquí. Een beetje hier en een beetje daar. Imagina que se lo hace con nos vida Kan je diario. je voorstellen wat er dan gebeurt in ons dagelijks leven? Amen. Yes. En bij back naar mijn PowerPoint. Laten we teruggaan naar mijn PowerPoint. Ja, wat handelen we? Oké. Yes. Cada pensamento me ser worden analisar com escritura. Dus elke gedachte moet dus geanalyseerd worden aan het schrift. Oração reclamando promessa não. Dus gebeden Oração terwijl je assim. dus roept naar de beloftes van God. Inclinação. Desejo na de carne. Dus lusten van het vlees. Favor. Ja. Submissão. Dus onderwerping. Sem voluntad propio. Dus zonder een eigen wil. Sino voluntad de Deus. Maar de wil van God. Pero importância está cultura para amor na Cristo. Maar al het belangrijkste is liefde voor Christus. Un momento. Aí, o cantor tem. Nós trabalhamos toch. Oké, we gaan ermee door. Ja. Metade, depois de parte que laatste parte, então nós stop. Dit is het laatste deel en dan gaan we stoppen. Maar dan gaat het voor de vragen, toch? Ja. Oké, Ja. is goed. Oké. Épica de presunção. Dus de zonde van veronderstelling. Maneira se bota ajuda de Deus, maneira Satanás atenta Jesus. Dus als je dus een kind van God bent, dus net zoals Satan Christus heeft geplaagd, Satanás também tenta abo. zo zal Satan je ook gaan plagen. Épica de presunção. Dus de zonde van veronderstelling, Nós pomos de nos vida diário. dat kunnen we dus in ons dagelijks leven zien. Cada vez que nos buta, nos ame delante de Cristo. Dus altijd wanneer we onszelf voor Christus plaatsen.
Kiko te presunción a tu eure e. Wat is dan die aanname die je neemt? Misa minyo ku Cristo. Ik weet het beter dan Christus. Epica di presunción. Dus de zonde van veronderstelling of aanname. Violenda. Violinda, Bono gustami. Violinda, je mag mij niet. Violenda. Ja, voor die Congo te zijn no Gustavo. Violinda, Jennifer, waarom zeg je dat ik niet van je hou? Pasombra mami rabo action. Ora ballo rabo wowo. Mami rabo manera di tratami. Mami radet. Mami radat. Matende dit. Matende dat. Ik heb het gezien aan de manier waarop je ogen draait wanneer je naar me kijkt. En alles wat ik heb gehoord over mij, hoe je het doet. Eta battle. Dat is dus een strijd. Pasombra na momento que vos começa a escuchar ne promevos. Want wanneer je dus gaat luisteren naar de eerste stem. E bono repreendele. En je hem niet berispt. Eta bira manera lepra de momento. Dan wordt het als een soort lepra in jouw verstand. Anto después. En daarna. Eta separado voor die Cristo. Dan verwijdert het jou van Christus. Anto ore separado voor die Cristo. En wanneer het jou dus verwijdert van Christus. Satanas ta sinta. Dan neemt Satan zijn plaats in. E ore elo baihasi e pensamento ng action. Dus dan zorgt hij dus dat deze gedachte een handeling wordt. No solamente mita acusa violenda. Dus niet alleen dat ik Violinda beschuldig. Sino mita trate malu tame sin etini dikong. Maar ik ga haar ook slecht behandelen, zonder dat er eigenlijk een reden is. Pasombra mi wowa mira. Want ik heb het gezien met mijn ogen. Y mi mente engani pensa. En mijn verstand ging dan iets denken. Den hecho de Jesus aqui eta mostra e presunción aqui diferente. Dus hier over Christus zien we dus dat de veronderstelling dus anders wordt voorgesteld. O cada beco Lucifer atrata di la gele deshonra su tata. Dus elke keer wanneer Lucifer wilde dat hij zijn vader zou onteren. E a contestar Lucifer que palabra nan di su tata. Reageerde hij dus op Lucifer met de woorden van zijn vader. Dus wapen, arma die más fuerte. Dus de meest krachtige wapen. Para derrotar Satanás. Om Satan te verslaan. Dios su palabra. Is Gods woord. Pensei gravamento die palavra de nos mente. En daarom moeten wij dus het woord, dus door middel van het onthouden van Gods woord in ons verstand. Eta shield tegen die lokaal lanko enemigo tahasi. Is dat dus een scherm tegen de aanvallen die Satan stuurt? Een schild. Você tá querendo que Deus ajude-nos espírito de autoridade? Denken jullie dat God ons een geest van autoriteit heeft gegeven? Ninguém em Cristo não está vítima de Satanás. Dus niemand in Christus is een slachtoffer van Satan. No momento que nós aceitamos Cristo de nos vida, não? Op het moment dat wij Christus accepteren in ons leven. Meester bira automaticamente. Dan moet hij dus automatisch. Nos victoria. Onze overwinning worden. Para sombra Cristo vence. Want Christus heeft al overwonnen. Maar in Lucas 10:1 avisa. Net zoals in Lucas 10:1 zegt. But now we the fighter, it seems that. Pero agora. Maar nu. Die kon ons cinco bringan. Waarom moeten we dan hun bestrijden? Da maneira se ainda nós não porta honesto, reconhecendo nos debilidades de nós mesmos. Als we dus onze eigen ik, onze tekortkomingen niet erkennen. Para nós porsa Kiko, para pedir Cristo, para proveer nos com ele. Om te weten wat wij dus aan Christus moeten vragen, wat hij ons kan geven.
automáticamente nos lo perde en batalla. Dan zullen wij deze strijd automatisch verliezen. Pasombra, el enemigo lo usa nos ignorancia. Want de vijand zal onze onwetendheid gebruiken. Oseas 4:6. Dat staat in Hosea 4:5, PC 100% obediencia 4:6. Dus daarom 100% gehoorzaamheid está inevitável. is dus onvermijdelijk. Para pertenecer na Cristo, Om toe te behoren aan Christus. no tem escapatoria. Dus is er geen ontkomen aan. En mente no por crear su propio escapatorio más. Dus het verstand kan niet zijn eigen kopingsmechanisme gaan vormen. Pasombra, el meester está morto. Want het moet dood zijn. Pasombra, Cristo meester está en autoridad. Want Christus moet eigenlijk dus de autoriteit zijn. Pasina nos por gobernar voor die nos frontale loop. Zodat wij dus kunnen heersen vanuit de frontale kwap. Mi tercera que palabra nanding Isaías 3:2. Dus ik zal eindigen met de woorden in Jesaja 33:12. Un promesa de Dios para su yunang. Dus het is een belofte van God aan zijn kinderen. A mi lo hasi hombre nang más precioso que el oro di más fini. Wat que? A mí se fue mi cabeza, pero Oh, oké, nee, zeg maar. Repetiam bem mais? que het is que bien, ribe pantalla. Mi saco Oké. tipo dice un roman que le sele. Misschien wilde er iemand het voorlezen. Wat was het, Jennifer? Isaías 33:12. 3:2. Oh, 13:12. Jesaja 13:12. Ja. Ieder is Versículo 3. Samen erbij. Lees Okay. 13 ook. Isaías 3 met die Jennifer? Sí, 3:2. Bom, niet in een maki. En dan is Isaías 3:2 te vista. Lo mi hasi gene mortal más caros que oro puro. Y humanidad más caro que oro de ofri. Ofri, ja. Ja, bij 3. Sí, ahora. Pese lo mi hasi el cielo nan tembla y el tierra lo vuelve sacudir fuera de su lugar. En la furia del Señor de ejército, de el día de su rabia ardiente. ¿Ese? Sí, dank je. Ja, dankjewel. E promessa aqui, Dus deze belofte porta agora que vou dilante. kan dus nu voor jou staan. Pero tabo tinko tu me decisão. Maar jij moet die beslissing nemen. Para entregar bom mente e bom coração Om je verstand en je hart over te geven na Cristo Jesus. aan Jezus Christus. Feliz noite para você e não me tem pergunta não. Amen. Een fijne avond voor jullie. En als er vragen zijn, dan zal ik ze horen. Amen. Dankie na nossa irmã Jennifer e também Violinda. Bedankt aan onze zuster Jennifer en zuster Violinda. Anta hora que nós tabamba, nos pergunta nan, se você tem pergunta, corda hisama. Dus nu gaan we verder met de vragen. Als je dus een vraag hebt, kan je je hand omhoog steken. Oké, ik zie Janine. Opname is nog bezig. Janine, zie? Opname is nog bezig. Oh, zie. Jennifer, Sim? opname. Oh. Ok.
se você queda na altura de toda a profecia que está passando, atualmente, aqui como se está, no bom canal, ainda tem esperança.